Welkom bij 34 jaar LVK-leedjes. In de geschiedenis van het Limburgs Vastelovens Leedjesconcours is natuurlijk een hele hoop gepraat over die leedjes en een hoop geschreven. Bijvoorbeeld bij dit boek, 34 jaar LVK, met de historie van alle winnaars van al die jaren en natuurlijk foto's over de Vastelovend van nu in Limburg. Maar L1 heeft ook zo'n ganse stapel met archiefbeelden in de kelder opgebouwd. En die beelden die gaan we voorleggen aan bekende LVK-gezichten. Zeg maar de hoofdrolspelers van nu en van toen. Kijk met me mee. Veel plezier. Daar gaan we. 2010. Nou, hier zie je vooral wie enorm de populariteit van het LVK heeft toegenomen door de jaren heen. Een enorme volle zaal. Nou, dat wordt ook een van de beste nummers, hoor, van die. We zijn toen 3 keer gewonnen, maar met dit wordt echt een topper. Het nagen toch meteen, hè, dat iedereen zo uit zijn dak ging. Dat was al gewoon op het moment dat van het nummer goed, we waren helemaal zo van, oh, dit is gewoon zo goed. Alsjeblieft nog steeds, hè. Heurzinnig leveren ze die twee, maar samen met een drieën. Geweldig. Ja, het is grappig dit. Ongelooflijk. Heel veel enthousiasme in de zaal. Veel beurtjes. Er waren wel eens discussies over, maar het geeft wel de spontaniteit van het publiek prachtig in beeld. Ik denk dat ik toen voor de televisie zo, maar toen genoeg ik hetzelfde als nu. Dit is in de fabriekshal in Torren. Club in Torren die een geweldige LVK hebben neergezet. Oh, die borden. Ja, dat is altijd leuk. Laten we een bord ervoor doen. Oh, nog een bord. Oh, daar wordt ze echt helemaal gestoord van, hè. Als ze in de regie zit en dan gaan mensen borden voor camera's doen. Het is wel heel leuk natuurlijk voor de sfeer van Merkelbeek en Berg aan de Maas. Maar het is voor camera's echt killing. Ja, ze zijn in staat geweest om prachtige nummers te maken. Een enorme verrijking voor het LVK. Altijd spontaan, altijd op, ja, de geweldig hè. Tegen de ganse zaal met. Oh, en dit was zo mooi hè, met die dansers. Dat maakt het gewoon helemaal af. Ik denk dat ze datzelfde zo hebben gehad in de LVK's, dat er gewoon zo'n act erbij wordt. Het is een van de eerste die dat zo deden. En van gedacht houden van, oh, daar gooi je voor zo'n dansgroep bij. Nou, dat maakte het gewoon helemaal klaar. Ja, dat hoorde wel een boel toen, hè. Dat was ganz anders, hè. Ik kan garanderen dat het morgen buurt. Net zo wie vandaag, precies zo wie het huurt. Tja, ik weet het zeker, morgen weer de top. Het is meteen was dit in de midden door. Het bovenop de wie vandaag weer het nee. We weten nog als ze wel nog leeft. Dus die houden ook echt van nagedacht over de hele choreografie. Dat zouden we er natuurlijk meer moeten doen. Dat maakt het voor tv alleen maar interessant. Tweeduizend tweeën. Oh, dan komen ze met die handjes weer. Dat vind ik eigenlijk zo... Hoe zien die handjes? Ja, dat vind ik verschrikkelijk. Ja. En dat is op 10, 15 jaar aan de gang. Limburg, hoe zien die handjes? En iedereen, hè?
Iedere artiest, allemaal. Ik vind het echt vervelend. Die is al links, één is Sarkovic. Dit is geweldig. Grandioos, het is magnifiek. Een 18 vastelovenstruit manifestatie. Ik vind dat leuk. Ik vind dat leuke vastelovensmuziek. Ik kan me nog herinneren dat ze toen in de voorfinale zaten met dat liedje. Maar ik weet niet dat ze in de finale aan het gestaan eerlijk gezegd. Een refrein wat niet gezongen wordt, maar getoeterd wordt op een kazoetje. Och, dat is het ding. Ja, we horen altijd met samen achter de piano. Ja, van die twee, van dat duo. Ja, zeg me de naam van wie het er alweer? Ivo? Rosbeek, ja. Ik vind dat wel leuk, maar ik kan het ook nooit wennen. Ik kan nooit wennen zo'n liedje. Dus dat is de avondweekend voor, denk ik. Dat zit er zo lekker, joh. Wat ook erg leuk is om te zien is het decor. Daar zouden we nu niet meer met wegkomen. Het is 2013, als we daar met zo'n decor zouden aankomen, dat wordt toen natuurlijk wel chic en goed bedoeld, zo'n mooi sterrendoek. Maar dat zouden we nu niet meer willen, denk ik. En dan de poesbloemen achter een beeld. En dat chalerie met dat gepeurde orange. Ik denk niet dat we dat nu nog zouden willen. Yes. Nu dochter, kom op en dochter best. Als we samen toeten klinkt het in zijn schoen. Maar die hebben toch in de finale gezeten. Maar het is niet bijgebleven. Hè? Ja, Kijk, en dit. Maar ja, keeper, er komt nog wel meer in de finale die er niet echt doen. Dat is zo, dat is zo. Dat is. Prachtig. Prachtig. En nog over, met z'n allen. Ik weet niet wie dat jaar gewonnen heeft in Blerik. Hey, hey, hey. In de carnavalsliedje moet eigenlijk nergens over gaan. En vooral niet over de carnaval eigenlijk. Nee, het moet gewoon over gedons, zal ik maar zeggen. Een beetje... Dit giet dus helemaal nergens over. En dat bevalt me daar direct heel erg goed. En Ivo Rosbeek, dat zingt live, maar dat is ook niet te playbacken volgens mij. Lex, ja. Nee, met die heel zo'n stem. Ja. Ja, dat is wel een gekleurd gezelschap, moet ik Ja, zeggen. maar juist, als ik de caféjury zou zien en ik heb daar een paar uur gezeten, dan word je toch beïnvloed door straks deze zaal, of niet? Ja, vind ik wel, ja. Met z'n allen. Heerlijk. Ja. En nu kom op, met die handjes er nog in. Hey. Hey, hey, hey. Hallo, met z'n allen. Hallo. Ik heb me geen niks meer van herinneren, echt niet. Maar ik heb nog nooit geweten dat Ivo ooit in de finale heeft gezeten. Heel aparte liedjes maakt hij sowieso altijd. Ja. Super, manje prachtig. Limburgs voor de laatste keer. Hier zit ongelooflijk, manje prachtig. 2007. Ik ga aan denken, hoe is dit geweest? Ik heb alles geprobeerd. Ah, de Toddenzek. Daar hebben ze met gewonnen, hè? Hij bleef plekken. Hebben ze nog met gewonnen of niet? Maar nu is het zo weer en heb ik het recept. Ik vind dat ze toch ieder jaar voor mij te snel weten te raken met leuke vastelovensmuziek. Op de dansvloer neer en rust er dan nog even met wat weer doorheen. Hey, lief ik plekken, ik hoor niks stekken, ik lief ik schoon. Hey, lief ik plekken. Zie ja, dus de juiste snor, denk ik, van vasteloven trekken van wat moet een vastelovenslied in zich hebben. Een stukje humor, een lekkere sound. Ze brengen dat altijd heel erg leuk met al 3 mannen. Ja, dat heb ik ook wel druk als tekortkoming van ons gezien. Dat weer een man-vrouw combinatie zien. Ja. Het is natuurlijk wel een beetje zo'n klassiekere hoenpapa. Maar het is gewoon een nummer wat wel enorm blijft hangen. Hè? (1997). 14e groep, we gaan hier aan. Wat is dat?
Guustijnen. We staan in het rood. Guustijnen, Guttekorven. In het rood. Verstaan in het rood. Ik ken dat viel in diezelfde finale stonden, maar dat viel aan liggen te zoepen daar op de buurt of zo. Zijn die van Guttekorven? Ja. Ja, ik ken ze, maar van de Tuurhotas. Ik zou zo wel moeten kennen, want mijn vrouw werd bijna 20, 24 jaar in Guttekorven zo gestaan. Oh ja? Ja. En dat wel langer sinds. En maar daar zit ze niet bij, hè? Nee. 2004. Ja, ik weet het, mogen het zeggen al. Dit is Reutje. Het LVK in de tent. Dat ze gewonnen hebben. Ja, dat is natuurlijk voor Kerkreuzer heel moeilijk te verteren. Hè? Dat die jongens met die geweldige nummers elke keer weer al 2 of 3 keer al gewonnen hadden. 1 keer gewonnen. Oh nee. Ja? Ik word toen voor L1 bezig als radioverslaggever en ik maak natuurlijk de klassieke fout. Want ik hoorde van de regie van, oh die gaan winnen, Paul en Leo gaan winnen. Met 2 maal afgezegd en tekort. En ik stond natuurlijk al, wie nummer 1 nog niet bekend wordt, met mijn microfoon al klaar bij de winnaar. Originele tekstjes. Ja, en dan toch Grootschram Kerkreuzer. Parkstad. Echte carnavalessen. Loop ik altijd in de optocht mee in Heerlen. Dit wordt een tent in een Reutje. En op een gegeven moment, het weideboete heel erg. Het stormde eigenlijk wel windkracht 5. En die tent wordt afgezekerd op windkracht 7. Maar op een gegeven moment komt er een van een brandweerman aan en die zegt van... Ja jongens, ik ga de zak stil liggen hier, want windkracht 5, dat kent die tent hier nooit aan. En gelukkig heeft hij dat niet gedaan. Op een gegeven moment regende het ook in de tent. Er was zoveel condensvorming tegen het dak van de tent. Wie dat windje op een gegeven moment begon te waaien, toen viel het ook weer allemaal naar beneden. Met de tegenwoordige veiligheidsnormen zou dat nooit maar lukken, denk ik. Daar komen van Oes van zijn leven met nog boete. Dat kind van Oes van zijn leven uit de schuur. Daar komen van Oes van zijn leven met nog boete. Had ik toch gestaan? Ja? En de boekel van het duien. En de nervenram kapot. Daar komen van Oes van zijn leven met nog boete. 2 maal afgezegd en nog te kort. 1999. En zoen dan van links naar rechts. Ik heb dich weer gevonden. Op de slee. Heb dich weer gevonden. Hoe wordt dat nou ook weer? Dat zou in de dingen zijn geweest, in Belveld, denk ik. In de tennishal. Dat was ook een geweldig feest. En ik moet zeggen, het interessante daarvan is dat het de Welsken is. Ja. Ik hou niet hier op vast. Typisch ook voor de Maastrichtse nummers. De accordeon heel vooraan gemixt en een banjo. Dat is een geluk. Want ik heb ze de hutten. Maar dit is een nummer hoe daar is volgens mij geen carrière met begonnen. Hij heeft in het LVK gewonnen. En daarna heeft hij dus de Argolhal volgehad. Ja. Kijk, je moet eerst beginnen. Hè. Nu had ik geen sjaaltjes meer volgens mij. Dat is ook het leuke van het LVK, dat we een beetje huren van boeren en van honger, wat met elkaar, wat we aan dood zijn. Dat zijn de makers, zo is het, ja, van Garnier, ja. Of Garnier, geloof ik dat ze zeggen. En ook mensen die heel enthousiast zijn, altijd bezig zijn met liedjes maken. En het zieke is ook dat dit is ook een typisch zo'n Maastrichtse tekst, vrij simpel, niet ingewikkeld, maar het heeft schwung en het spreekt je mensen aan en het amuseert je mensen en daar gaat het om. 1995. De Monsieurs Outre-Main. Heerlijk.
Ja, maar luister eens naar die tekst. Als ze zich die tekst aanhuurt en je zit zelf in een kroeg en dan die melodie erbij. Ja, wie dat toch precies is, daar kom ik nu niet gaan achter. Ja, de monsieur zo Ramond. Ja, zijn uitgescheiden toen dat tijd. Ja, inderdaad. Ja, dit is toch leuk. Het gaat van links naar rechts en... Ik zou niet meer weten welk jaar dat dit was, maar het was een prachtig nummer voor mij. Rogel. Ik denk dat ik toen aan de radio zat. Want toen had ik nog geen optreden. Nee. Dat begon pas 2 jaar later. Dat ik die vuil had, tenminste. Live. De accordeon erbij. De bezuurs, ja. (1997). Ik ben Bill Vessers en die neven steekt me in de collega Hij Kromvoets. We zingen een liedje, Had ik maar. Het is gemak. Dat was een grote vriend, Frans Boermans, de tekst. En de muziek is gemaakt door Sef Gubbels, Oud Vendel. Ik moet hetzelfde zeggen, maar wie heeft het al gezegd? Goedenavond, zeg. Ja, had ik het maar gelopen. Had ik het maar gedaan. Ja. Wat moet ik zeggen? De liedjes van Boermans, ja, die zitten dicht zo diep. Het zijn gewoon de beste liedjes die er ooit geschreven zijn, vind ik. Een duo wat op elkaar ingespeeld was. Wiel, de spreekbox, dat is er nog op vandaag. Ja, hartstikke tof. Ja, het was ook weer zo'n verhaal dat we daar in Venlo niet één mee worden. 2006. Ach, och joh, dat reden dat om, joh. Het grappige idee om het om te draaien. Het hele liedje zat vol met omdraaiingen. Alaaf omgedraaid is Fala. Dat was in steen. Ja. Het leuke hieraan vond ik, de man die pakte de vastelovend helemaal letterlijk alles op zijn kop en dat draaide alle woorden om. Dat vond ik heel erg origineel, vond ik dat. Ja, wat ze erachter zoiets weer, dat vond ik dan weer minder. Allemaal die mensen. En die kregen dan ook allemaal een keertje. Hoe meer dat ze er achter op de bühne hebben, hoe meer mensen gratis naar binnen kunnen natuurlijk. Ja, nu gewoon ik dik de boer in, denk ik. Ik dacht in eerste instantie dat het zittert wordt, maar dat kent het niet zijn. Nee, ik heb geen idee wat dit is. Het is geen winnaar geworden, nee. Dat zal het op de plek van het oude dolfinarium in Stein zijn, denk ik. Hij is wel hoog geëindigd. Ja, derde. Tweede. Is dat tweede geëindigd? Oh, ja. Ik denk dat ze in de top 5 soorten. En we hadden eigenlijk van tevoren ook altijd favorieten en zo'n interne pool. Maar dat kost het nooit zeggen. Want ik bedoel, de heilige woord van Alf, zin en blieven. En die doen nog altijd gestand. Het volk beslist. En ja, gelukkig is het zo. Ondanks alle aantijgingen dat het doorgestoken kaart is. Geloof me, het is niet het woord. Het volk beslist en niet de zangers. Ja. (1993). Marijn, knotje. De goede oude tijd.
Ik vermoed dat dat misschien wel in Horst is geweest. Ik weet het niet zeker. Oh nee, dat is in Tegelen. In de late. Die wonnen in Tegelen. Alle voer. Ja, hij begon het of hij begon het niet, hè? Hij was het eindjaar bezig voor ons. Dit is een van de eerste beelden wat we volgens mij hebben van het LVK. Ja, de ganzanger een tijd, hè? Want deze beelden zien beslist niet van Elijn, dacht ik, want toen waren er nog geen opnames. En dus u ziet in een relatief kleinere accommodatie tot de belegging eigenlijk exact hetzelfde is ten opzichte van de grote accommodaties waar we er tegenwoordig in zitten. Tegelen, ja. En de late. Prachtig. Ik vind het ook eens trouwens een prachtig liedje. En toen zijn die twee de wereld rondgegaan in Limburg. Hè? Toen zijn ze beroemd geworden. En dat zijn ze nog. Hè? Hartstikke leuk deze beelden. De hoorzoten niet goed. En alles moest natuurlijk perfect zien. Ja, die hebben het goed gedaan. Thee en Marij. Ja, thee en de snor. Dat heb ik nog nooit gezien, dat is genoeg. Met snor, dat kreeg met schoudervullingen. Ja, met snor. Ja, oké. We waren gewoon maar mensen die toevallig op die bühne gekomen waren. Maar vonden dat die leuk wat we deden. En dat heeft ons iedere keer weer geprikkeld om opnieuw verder te gaan. Om weer een jaar eraan te plekken. Ja, dus er is toch een aaie mens, zeggen ze in Tegelen. Want toen ga je met bepaalde weemoed terugkijken naar vroeger. En als je pap dat vroeger deed, denk je van man, goed. Maar ik merk wel dat je nu zelf doet. Dit was ons LVK. Niet tegenover de lijn omdat we daar gewonnen hebben, maar dat waren ons jaren. Want ik weet zolang ik binnen ben, gewoon ik door die enden. 2000 dag. Ja, dat is wie je ook gepresenteerd hebt. Gelegen, zo Venlo, hè? En dat is heel gek, ik ben even nog aan het denken. Oh, ja. Heb ik gisteravond toch gelachen. Ja, het is leuk om het nu te zien, omdat ze eigenlijk, als ze dan presenteert, toch van deze kant hoe bekeken minder van Metprijs. Ik ben normaal, de ganze zaal, had zo gezegd, dus lampen heb ik gisteravond gelachen, maar ik weet... Die worden toen tweede. Ja. Ze hebben nog niet dat LVK gewonnen, ze hebben het niet gewonnen. Tweeds, ja. Ja, die houden zoveel spas eraan, die worden dat tweede, ja. Ja, dat is zo'n liedje was in het begin van de dag, ja. We werkten bij de beste, maar ineens dan zei ze, ja, ik ben het er met eens, een hartstikke goeie tweede. Wie zoekt de eerste aflevering van 35 jaar LVK-liedjes? Vond je het leuk? Kijk de volgende keer dan weer. Dan staat ik op wat mij mag, ik wist niet waar ik hoor. Al was het gans gelogen, ik luister in de woord.